Deze week in Lembourgeois de grote fototentoonstelling van Umberto Tan in het museum aan het Vrijthof in Maastricht over 100-jarigen. Een impressie van de feestelijke opening. Umberto Tan kennen we vooral als televisiepresentator, maar hij is ook professioneel fotograaf. Hier in het Fotomuseum aan het Vrijthof in Maastricht draait nu zijn expositie Morgen wordt het beter. Met vooral portretten van 100-jarigen en nog ouder. Waarom Maastricht, Limburg? Je had het ook Rotterdam, Amsterdam kunnen doen. Nou, het antwoord is heel simpel. De directeur van het museum hier die was als eerste geïnteresseerd. En toen dacht ik, wat een prachtig museum in een hele mooie stad. En mijn kinderen zijn half Limburgers. Dus ja, ik vond het... ja, ik was meteen vereerd. Je verstaat zelfs het Limburgs dialect, hè? Nou ja, platkallen ken ik niet. Ik kan het wel een beetje verstaan, dat klopt. Dat klopt. Maar want je hebt me ooit eens gezegd van dat qua levensstijl en mentaliteit dat er best wel een link is tussen Limburgers en Surinamers. Ja, dat denk ik wel. Ik bedoel, ook in Limburg heb je toch wel familiegevoel is groot, het joie de vivre is groot, weet je, ook een beetje genieten. Ja, het is allemaal niet zo strak als in andere delen van Nederland. En ja, dat lijkt wel erg op elkaar. Ja, dat klopt. Ja. De expositie, de fotografie, waarbij het dus in drieën is gesplitst. In die zin van elke persoon is 3 keer gefotografeerd. Ja. 1 keer portret, 1 keer de handen en 1 keer het interieur. Daar zit uiteraard een gedachte achter. Er zit zeker een gedachte achter. Nou, het portret is logisch, want je wil wel weten hoe iemand eruit ziet. Zwart-wit. Zwart-wit, ook logisch voor mij, want zwart-wit past goed bij het thema 100-jarigen. Dat is... ja, dat bederft minder snel. Dat is gewoon niet... Indringender misschien? Nou, het is indringender en je let meer op maar 1 ding van de foto, in dit geval de ogen over het algemeen. De handen zijn interessant, omdat daar wetenschappelijk onderzoek naar wordt gedaan. Hoe komt het dat de handen van mensen van 100 jaar en ouder er beter uitzien dan gemiddeld? Ja. Dat weten we niet precies. En interieur, hoe woon je als je 100 of ouder bent? Dat maakt die 3 foto's, dat 3-luik maakt het zo, dat was voor mij compleet. Wat ik heel mooi vind ook, is er is zoveel levenswijsheid in oudere mensen. Die hebben zoveel mooie en ellendige dingen meegemaakt. Ja, het zou zonde zijn als je daar geen gebruik van maakt. Bijvoorbeeld deze hier, mevrouw Redemptora. Zij woont in Maastricht. Zij woonde, ze is overleden. Zij komt uit Maastricht. En haar levenswijze, dat vind ik zo mooi. Zij zei, mijn levensles, want dat is een vraag die ik stel. Wat heeft het leven u geleerd? En haar antwoord is, het leven heeft mij geleerd dat behalve bij ziekte en dood, het uiteindelijk altijd goed komt. Daar zit optimisme in. Ja. En dat optimisme, dat zag ik dus bij veel meer mensen van 100 jaar en ouder. En daarom heet die expositie Morgen gaat het beter. En als je zo met die oudere mensen bezig bent, denk ik, dan reflecteer je ook soms naar jezelf. En stel als ik 100 jaar word, bij wijze van spreken, A, wat moet ik daarvoor doen om zo oud te worden? En B, hoe zou ik dan met het leven omgaan? 2 dingen moet je daarvoor doen als je een grotere kans wil maken om 100 of ouder te worden. Een Harvard-studie, langslopende wetenschappelijke studie, geeft aan
Verzamel zoveel mogelijk mensen om je heen. Is belangrijker dan geld, dan status, dan wat dan ook. Dus niet eenzaam. Genoeg mensen om je heen hebben die met je willen praten, die je willen helpen. En ten tweede, vrolijkheid. Maar ik las ook dat een van je levenslessen ook uit dit project juist was van de God, ga niet altijd in versnelling 6 tot het gaatje en neem af en toe wat gas terug. Maar ja, die indruk heb ik op deze manier niet natuurlijk. Ja, ik moet zeggen, die levensles inderdaad, er zit ook in de documentaire, wordt ook gevraagd, wat heeft het leven u geleerd? En dan zeggen alle 3 de mensen die in de documentaire zitten, tevredenheid. Daar faal ik in. Ik geef toe, ik ben nog te ambitieus. Ik ben nu 57, misschien komt dat wanneer ik 89 ben. Ja, dat je het dan iets rustiger aan gaat doen. En dat ik mijn laatste 11 jaar, als ik 100 mag worden, dat ik dan ook zeg, oh ja, die laatste 11 jaar was wel beter. Met een beetje tevredenheid en niet te veel gehaastheid. Ja, werkte ik wat minder. Ja, helaas. Ik ben nog steeds te eager. Ik zag ook foto's van je van in het verleden in de natuur en dan met een kaki pakje of wat dan ook. Dat is een totaal andere Umberto dan degene die, naar mijn idee, toch een van de betere gekleden is op de Nederlandse televisie. Ja, je zou bijna denken, het zijn 2 verschillende personen, maar het zal niet zo zijn. Maar... Het is dezelfde persoon, alleen ik kleed me altijd naar de omgeving. Ja. Dus als ik de talkshow presenteer of als hier straks 300 mensen komen, dan ben ik ook een soort gastheer. Ja. Dus doe ik een pak aan. Maar als ik in het oerwoud van Suriname loop, heeft dit niet zoveel zin. En kleding en die oudere mensen die je sprak, waren die nog met kleding bezig? Of interesseerde het er niet meer zoveel? Nou, dat is ook het mooie, vind ik, van de verhalen. Hoe Nederland er 70, 80, 90 jaar geleden uitzag. Dat is ook sociale geschiedenis. Ja. En daarom vind ik het zo mooi dat er 10 scholen landelijk zijn die meedoen. Waar kinderen in de basisschoolleeftijd hun opa en oma's, heb ik gezegd, fotografeer ze. Nooit met je telefoon. Ja. En stel ze diezelfde 4 vragen. Ja. Wanneer was u het gelukkigst in uw leven? Heeft u angst gekend in uw leven? Heeft u nog dromen? Wat heeft het leven u geleerd? Vraag het aan je opa of oma. En als je geen opa of oma meer hebt, vraag het aan iemand in je omgeving van minimaal 50 jaar oud. Ga het gesprek aan. Ga die verbinding aan. Al ben je 10, 11, 12. Vraag het.